Quem Jesus? Quem Cristo Jesus? Quem Senhor Jesus está? Wie is Heer Jezus? Quem Jesus? Quem Cristo Jesus? Quem Senhor Jesus está? Wie is Heer Jezus voor jou? Irmão Puntra, bobicinha. Quem Jesus está, Pabo? Vraag aan je buurman of buurvrouw, wie is Jezus voor u? No kita bokara mesora lagi contestar Houd butambe. je gezicht niet gelijk weg. Laat hij jou ook een antwoord geven. Minuto bij Puntra kiko ela contestar. Ik ga niet vragen wat het antwoord was. Pero di Jesus e nostro papio vementa. Maar over die Jezus gaan we over spreken vanochtend. Bom? Het is importante para nós para quieto Het is belangrijk om stil te staan na e pakiko que nós está aqui awe. aan de reden dat we hier aanwezig zijn vandaag. Então nós também para quieto na celebração, na salvação e na ressurreição. We gaan stilstaan bij de viering, de redding en de opstanding. Banco misibo stanque de Lucas, het boekje de Lucas, capítulo 1. Ga samen met mij in Lucas 1. Het is na página 986 de Bijbel Santo. Se me diga que me busque para postar. Ik ga het voor jullie opzoeken. Nós estamos bijna versículo 26 e nós estamos lendo de 26 para 33. Van vers 26 tot met 33. Então se você não você bisa amém. En als je het hebt, dan zeg je amen. Anúncio de Jesus seu nascimento. Agora, den de 6 luna, ángel Gabriel aguardo mandar para Deus na estado de Galileia que chama Nazareth. Cerca virgem que estava comprometido com homem que chama José, de descendiente de David. E nome de virgem estava Maria. E ora que o ángel drenta vai cerca de ela disse: saludo, abo que está altamente favorecido, Senhor está cubo. Mas Maria aqui da macha turdi, ora que ela atende a palavra não aqui. E aqui da pensa, Kiko é saludo e pornificar. E o ángel disse: não tenha medo, Maria, para sobre a arranha graça cerca de Deus. E mira, lobo concebi dembo matriz e do na luz na homem. E lo voy a llamar Jesús. E lo está grande y lo guardo llamar Yu de Altísimo. Y Señor, Dios lo doné el trono de su tata David. Y él lo reina riba el casa de Jacob para siempre. Y su reino lo no tiene fin. Gloria a Dios. Gloria aan de Heer. Nos estamos Lucas 2. Versículo 8 para 4. Lucas 2, vers 8 tot met 14. E na mesma região, estava tem guarda-dona, que estava queda dentro sabana nan. E com a noite estava tendo guarda riba nan tou de carne. E de repente ángel do Senhor apresentava diante. E a glória de Deus estava a resplandecer tur rond de nan. E não espanta machá. E o ángel avisa não tenha medo, para sobra mita 13 bom novo, de gran gozo. Para boso, culo, tapa renter e pueblo, para sobra awe, den estado de David, a nasce para boso salvador, que ende ta Cristo é Senhor. E essa aqui lo ta é señal para boso lo hanha baby lorado em panha, e dormir den pesebre. E de repente, aparecer junto com o ángel multitud de ejército celestial, durando alabanza a Deus e bisando, glória a Deus den altura nan, e na terra, paz meio de gente que ta agradele. Glória a Deus den altura, e na terra, paz meio de gente que ta agradele. Isso aqui,
Começa aqui o nascimento de Cristo Jesus a wordo anunciar. Glória a Deus. Met dit is de geboorte van Christus aangekondigd. O nascimento de Jesus é regalo de Páscoa. De geboorte van Jezus is een cadeau van Pasen. É o regalo mais grande e mais caro que nós podemos receber de nossa vida. Het is de grootste en de duurste cadeau die we hebben ontvangen in ons leven. É o regalo, é o único regalo que dura para sempre. Het is de enige cadeau die duurt voor altijd. Pero é regalo ook prático também. Maar het is ook een praktische cadeau. Passo para usar ele todo dia. Want je kan het elke dag gebruiken. Salmo 118 te bisa, essa aqui é o dia que o Senhor atraja. Laga nos regocijar e tá contento dentro. Páscoa de nascimento, nós comemorar que Cristo Jesus nasce. En Pasen herinneren wij dat Jezus Christus is geboren. Nós não celebrar seu aniversário. We vieren geen... We herdenken de geboorte. We vieren geen verjaardag. Amen. Pas o dia 25, no te dia que Cristo nasce. Op 25 werd Jezus niet geboren. Que men nos herdenk de geboorte. Is dat duidelijk? Is het duidelijk? Sim? Oké. Bom. Normalmente, riba dia que gente nasce, anto que tem cumpleaños. Normaal gesproken als iemand wordt geboren en wordt geboren en dan wordt hij jarig. Ora que tem celebração. Wanneer er een viering is. Tour atenção na e persona. Alle aandacht is voor die persoon. Een vrijdag werd ik 65. Nós bij komen com tudo muito nang, com nieto. We gingen met alle kinderen en kleinkinderen uit eten. En ik had alle aandacht. Ik kreeg heel veel cadeaus. We hebben gelachen. We hebben gegeten. We hebben echt genoten. Ik moest betalen. Pero nós passamos 2 meses. We hebben echt genoten. En de aandacht was voor mij. Kan je je voorstellen, je bent jarig. En de mensen komen bij jou thuis. En ze kijken allemaal naar voetbal. En ze weten niet eens dat je jarig bent. Hoe zou je je voelen? Com Cristo te sente isso mês. Hoe zou Christus zichzelf voelen? Ora que nós te comemorar seu nascimento de Anja. Wanneer we zijn verjaardag herdenken. Seu nascimento. Zijn geboorte herdenken. Anto turende te bini junto. En iedereen komt bij elkaar. Pero nós te brinca pe ham. Maar we vechten voor de ham. Nós te brinca pe ayaka. We vechten voor de ayakas. Nós te focus riba e calacuna que nós te bij casa bij komen. We focussen op de kalkoen die we thuis gaan eten. Anto e focus no riba Cristo. En de focus is niet op Christus. Preceito sucede rond mundo. Maar dat gebeurt wereldwijd. Riba e dia que nós te comemorar o nascimento de Jesus. Op de dag dat we de geboorte van Jezus herdenken. Nós te corre riba kerstboom. We denken aan de kerstboom. Nós te corre que nós ninguém viste. We denken wat we moeten aankleden. Nós te pensa onde nós ninguém bij comprar sapato. We gaan denken waar we een schoen moeten halen. Tengo ninguém bij waar een bril nobo. Sommigen moeten een nieuwe bril halen. Tengo bij waar een peluca nobo. Anderen moeten een nieuwe pruik halen. Pues nós turque mostra bom para gente mira nós. We willen allemaal goed uitzien zodat anderen kunnen ons zien. Pero el motivo real para nós vir na igreja. Maar de werkelijke reden dat we komen naar de gemeente. Lo qual que nós atende ao meinta. Is wat we vanochtend hebben gehoord. Ante lo qual que nós está hasi ao meinta. En wat we doen vanochtend. Que dat doen a Deus gloria. Is God eer geven. E doen ele honra. En geef mij alle eer. Celebrar. Dat we kunnen vieren. Nos agradecimento no nosso Tata Celestial. Ons dankbaarheid aan de Hemelse Vader. Que ela estima nós assim tanto. Hij heeft zoveel voor ons lief gehad. Que ela manda seu único filho. Dat zijn enige zoon heeft gestuurd. Para quem quer denje. Voor wie in hem gelooft. No vai perder. Zal niet verloren gaan. Que ben dia meinta. Dus vanochtend. Me que pedi para e focus ta riba Cristo Jesus. Wil ik vragen dat de focus op Christus is. Focus riba palavra de Deus ao meinta. Focus op het woord van God vanochtend. Pastor, tá estranha-me. Ora como mira de temporada de dezembro. Ik vind het heel raar dat in de tijd van december. Turnos focus riba direita nos casco, palo de Páscoa, tudo costan outro que tem disso suceder. Alle focus is op het opmaken van een huis en de kerstboom en alles wat er moet gebeuren. Anto
En het is niet dat het niet mag. Mundo, want we zijn in de wereld. Pero nós não di mundo. Maar we zijn niet van de wereld. Dat significa que nós focus met Cristo. Dat betekent onze focus moet op Christus zijn. En daarnaast doen we ook andere dingen. Dank je, Pamela. Pastor, é propósito de inimigo. Het is het doel van de vijand. Para nós ignorar para que Cristo Jesus abene. Dat we negeren waarvoor is Jezus gekomen. Então precisa focus de riba tur outra coisa, com exceção de riba Cristo. Daarom zijn focus is op alle andere dingen bij uitzondering op Christus. Então nós não temos prettige Kerstdag, pero nós temos prettige feestdag. We zeggen geen prettige kerstdag, maar prettige feestdag. Na inglês nós temos Merry Christmas, mas nós temos estava bastante consciente que o inimigo está fazendo seu máximo esforço. Dat jullie bewust zijn dat de vijand doet zijn uiterste best. Pero é motivo que rond het mundo tem fiesta, tem temporada De reden dat de hele wereld heeft feest rond die tijd. Anto que fiesta está começando começamento de dezembro. En die feest begint vanaf het begin van december. Ten final tot het eind. Dat motivo de Christus. Is door Jezus Christus. Dat para nós não olvidar sei. Zodat we dat niet kunnen vergeten. Oké. Lucas 2 versículo 10 bisa e angela bisa não tenha medo, para sobre mira, me trece bom novo de gran gozo para vosso, culota para enter e pueblo. Essa aqui tá bom novo para cada de nós. Dit is een groot nieuws voor elk van ons. Não te importa quem nós está. Maakt niet uit wie we zijn. De onde nós está vindo. Waar we vandaan komen. Que conosco hasi. Wat we hebben gedaan. Of onde nós está vai. Of waar we naartoe gaan. Nós temos motivo de celebrar. We hebben reden om te vieren. Que Deus estima o mundo sina tanto que ele manda seu único filho para quem quer denche não vai perder. God heeft de hele wereld zo lief gehad dat hij de enige zoon heeft gestuurd voor wie in hem gelooft zal niet verloren gaan. Maar tem vida eterno. Maar heeft eeuwig leven. Juan 3:16. Dat is Johannes 3:16. Que nós está celebrar que Deus está conosco. Wij vieren dat God met ons is. Salmo 46:7 tabisa o Senhor de exército não está conosco. Salmo 46:7. Ja. Tabisa o Senhor de exército não está conosco. De God van de legers is met ons. Het Deus de Jacob is ons refugio. De God van Jacob die beschermt ons. Nós te celebrar que Deus está para nós. Wij vieren dat God met ons is. Ante Romanos 8:31 te bisa, se Deus está para nós, quem porta contra de nós? Als God met ons is, wie kan tegen ons zijn? Esse aqui tá é motivo que nós te celebrar. Dit is de reden waarvoor wij vieren. Nós te? Zijn we er? Is het duidelijk? Is het duidelijk? Essa aqui is celebração. Dit is viering. Is celebração te duidelijk? Is de viering duidelijk? Agora nós estamos para salvação. En dan gaan we voor redding. Galátios 4, versículo 4 para 5, página 1121. Galaten 4, vers 4 tot en met 5. Quatro para 5 bisa, mas ora que a plenitude de tempo chega, Deus amanda suyo, nasci de mulher, nasci bom de lei, para por a redimir esnan que estava da bom de lei, para nós por a receber a adopção como you, que nós receber redenção de plenitude de tempo. Ora que o tempo estava ready, que estava hecho, que estava klaar para Cristo Jesus sabine. Wanneer de tijd rijp was, zodat Jezus Christus kon komen. Normalmente nós miramos salvação como salvar voor de algo malo, voor de pecar, voor de nos mes, voor de fierno. Normaal gesproken zien we redding als iets uit de zonde, uit de hel. Pero nós está salvar também para algo. Wij zijn ook gered voor iets. En te zitten para vida eterno. En dat is voor eeuwig leven.
Para vida den cielo, de presencia de Dios y Señor Jesús. We leven in de hemel in de tegenwoordigheid van God. Que we nos salvar solamente para librarnos de pecado. We zijn niet alleen gered om ons te bevrijden van de zonde. Pero nos está salvar para camino que nos está bij antes de cerca Cristo Jesús. En we zijn ook gered om waar we naartoe gaan en dat is naar Jezus Christus. Pero eso significa que nos meste viva e vida que ta agrada Cristo Jesús. En dat betekent dat we het leven moeten leven die God kan behagen. Para nos po canadenge salvación, ado po nos po heredar e vida eterno también. Zodat we kunnen wandelen in die redding en ook erven. Lucas 2, versículo 18 bisa, Salvador, Cristo es Señor. Que men die salvación ta personal. Dus redding is persoonlijk. Es Salvador ta para cada de nos individual. De redder is voor elk van ons individueel. Que men die lo cual que nos canta meinta, lo cual que nos hace awe meinta, cada gente por recibirle individual. Wat we hebben gezongen vanochtend, wat we hebben gedaan vanochtend, elk van ons kunnen het individueel ontvangen. Hoor gente op een trabo, de kiko nos te salvar. Mensen kunnen jou vragen van wat zijn we gered? Hobi viaja nos te bisa di pica. Vaak zeggen we van zonde. Die problemen. Van problemen. Die maleza. Van ziekte. Of die nos mes. Of van onszelf. Jesus abini para salvar-nos de pica e de nos mes. Jezus is gekomen om ons te redden van ons zonde en ook van onszelf. Esa es la verdad. En dat is de waarheid. En realidad, nos mes ta e fuente de mayoría problema que nos ta encontrar. In werkelijkheid zijn wij de bron van de problemen die wij tegenkomen. Si nos ta sincero, als wij eerlijk zijn met onszelf, nos ta reconocer que nos ting circunstancia nang y adicción que nos mes no por quibra kune. Erkennen we dat we zelf verslavingen hebben en waar we zelf niet kunnen breken. Althans, no riba nos mes força. Althans, niet op eigen kracht. Também nós temos pensamento não que nós mesmos não quer. En we hebben ook gedachten die we zelf niet willen. E emoção que nós não te gusta. En emoties dat we niet leuk vinden. Maneira inseguridade. Zoals onzekerheid. Medo. Angst. Rabia. Boosheid. E amargura. En bitterheid. Ato nós não podemos voor die nang. We kunnen niet uitkomen op eigen kracht. En ons bij een cursus die positive thinking. We kunnen een positieve denken cursus gaan toegaan. Ons bij een happy hour. We kunnen een happy hour gaan. Maar dat is voor even. En dat is ook een leugen van de duivel. Hij wil niet dat we onze focus op Jezus Christus is. Romanos 3, versículo 23, dice para sobre tur a peca y te falta a gloria de Dios. Per motivo é Cristo Jesus bene. Alle mensen hebben gezondigd en mensen daardoor Gods nabijheid. Romanos 6, versículo 23 dice para sobre pago de pecado morto. Want de zonde betaalt een hard loon, de dood. Maar het dom de gracia de Dios, ta vida eterno de Cristo Jesus. Maar de genade van God geeft wat niemand verdient. Eeuwig leven met Christus Jezus. Nos no por quita nos picana nos mes. We kunnen zelf onze zonde niet weghalen. Dat Jesus so por hasi is aqui para nós. Alleen Jezus kan dat voor ons doen. Pero nos está salvar por medio de gracia. We zijn gered door genade. Pero nos está salvar com propósito também. We zijn ook gered met een doel. Até propósito para qual que nos está salvar. En het doel waarvoor we gered zijn, zoals de grootste wet zegt, bij predicar evangelio, om te gaan en de evangelie te delen natuur creatura, aan alle wezens, natuur alma, aan alle zielen, rond mundo, wereldwijd. We zijn niet alleen gered om van onszelf te bevrijden, maar we zijn ook gered om de redding te brengen aan iemand anders. Waar jij werkt, waar je naar school toe gaat, waar je zaak is, waar de Heer jou heeft daar gezet, om de redding van een ander. Dat je kan vieren Jezus Christus samen met hem. Maar vaak in dit leven, in deze wereld, omdat we zo afgeleid worden, die al onze aandacht weghalen van de geboorte van Jezus, we denken dat we zijn hier om te werken. We denken dat we hier zijn voor iets anders. Maar alles draait om Jezus Christus.
Alles is voor hem geschapen. E door die en door hem. Para doen honor e glória na Deus. Om eer en glorie te geven aan de Heer. Doen na Deus glória dentro casa. Geef de Heer glorie in deze huis. Dus met dit nossa mira celebração. Hebben we viering gezien. Nossa mira que nós celebrar que nasce Jude de Deus para quitar nos de turnos picanan, livra-nos de nós mesmos e para nós poder vida eterno. Met deze viering vieren wij dat we zijn bevrijd van onze zonde. Nossa mira também que salvação abine borde é mesmo Cristo. We hebben ook gezien dat redding is gekomen door diezelfde Jezus. Então que é salvação é te salva-nos de nós mesmos. En die redding die redt ons van onszelf. Die é condena hostil que te encontra de nos vida. Van die oordeel die was over ons leven. Que ela wordt cancelar. Dat die werd helemaal kwijtgescholden. Então que nós portem vida eterno através de Cristo Jesus. Dat we eeuwig leven hebben door Jezus Christus. É Jesus que nós celebrar aumente. Die Jezus vieren wij vanochtend. Então sem Jesus. En zonder Jezus. Não tem vida eterno. Is er geen eeuwig leven. Animas que kiko Oprah Winfrey bisa. Wat Oprah Winfrey ook zegt. Abisa amars que qualquer outro pagano te bisa. Wat alle andere heidenen zal zeggen. Os ateístas não te bisa que tem mais caminho. Want die atheïsten zeggen er zijn nog meer wegen. Nossa que tem caminho. Wij weten er is één weg. Então, por motivo de esse caminho aí, door die enige weg, nós está aqui ao zijn we hier vanochtend. Glória a Deus. Glorie aan de Heer. Nós temos de salvação. We hebben van redding gehoord. Nós temos de celebração. We hebben van viering gehoord. Agora nós estamos na ressurreição. En dan gaan we naar opstanding. Bom, ressurreição tá importante. Opstanding is belangrijk. Por motivo. Door de reden. Por motivo de ressurreição, nós temos seguro que nós temos Salvador que está vivo. Door de opstanding weten we zeker dat we hebben een redder die leeft. Então, Salvador en die redder ta reconciliar-nos, ta unir-nos back. Die maken ons weer één com Deus. Met God. Nós estamos luna passada, segundo februário, nós estamos na New York. In februari waren we in New York. Net horen onze kabisali fijake. Toen we net vanuit hier kwamen. En toen ik zei tegen mijn vrouw. Mira quanto materiaal. Kijk hoeveel materiaal. Heel veel. Een riqueza enorme. Een grote rijkdom. En die mensen zijn verloren. Maar dan denken ze dat het is op hun eigen kracht. Nederland heeft ook heel veel materiaal. Maar tussen dat allen zijn heel veel pijn. Zijn heel veel angst. Zijn heel veel zorgen. Tussen al die materialen. Want wij denken dat die materiaal vervangt Christus. Maar dat is het niet. Als iemand vraagt hoe gaat het? Na trabalho, na school. Op werk of op school. Dan não começa papia over die school of não começa papia over die trabalho. Beginnen ze te praten over school of werk. En dan weet je dat dingen niet goed gaan met hun. En je vraagt wie ben jij? En dan vertellen ze waar ze werken. Ik heb je niet gevraagd waar je werkt. Ik heb gevraagd wie ben jij? Ze vertellen wat ze hebben gestudeerd. Want ze hebben Christus niet. Nee, je Christus hebt. Heb je de allerhoogste titel. Het is een kind van God. Wanneer je kind van God bent. Al die materialen. God wil dat we dingen hebben. Maar hij wil niet dat die dingen ons hebben. Zodat we niet gaan buigen voor dat soort dingen. En vergeet het doel waarom we gered zijn. En vergeet het doel van de opstanding. We gaan terug naar opstanding. Wij weten dat er nog nog een keer. We weten dat er viering is. Door de reden van de geboorte. Er was gekruisigd. Door middel van verraad. Daarna was er opstanding. Door de dood aan het kruis.
Banco missi postanke na 1 Pedro capítulo 2. 1 Petrus hoofdstuk 2. Mami wak postanta hanjele lie 5 mibisa e pagina. Ga kijken dat jullie het snel kunnen vinden zonder paginanummer te ver. Zie door kom je te mira ko heb in het blader la gami bisa toch. Ik zie dat heel veel mensen bladeren. 1:6:9. Dat is 1:6:9. Oké. Si no stay bisa amen. Zijn meneer, dan zeggen we amen. Nós te lesa capítulo 2 versículo 24 com 25. Hoofdstuk 2 vers 24 en 25. E mes a carga nos picanan tem su culpa na e cruz. Pa nós, sendo morto pa picar, por a viva pa justicia. Pa sobre pa medio de su herida nan, boso a wordo cura. Pa sobre boso tabata dual maneira carne. Ma a wor boso a bolbe seca e guardador e cuidador de boso alma. Hij heeft onze zonde gedragen in zijn eigen lichaam toen hij stierf aan het kruis. Daardoor zijn we nu dood voor de zonde en kunnen wij voortaan leven zoals God het wil. Want de wonden in zijn lichaam hebben ons genezen. Vroeger zwierven wij allemaal rond als verdwaalde schapen. Maar nu bent u teruggekeerd naar de herder, naar hem die onze zielen onder zijn hoede neemt. Hij heeft onze zonde gedragen. Met andere woorden, door de dood van Jezus aan het kruis, allen die naar hem toekomen, die zullen bevrijd zijn van de oordeel. Die daar was tegen ons. De oordeel van dood. E morto na e cruz, de dood aan het kruis, livra-nos de e poder de picar. Die bevrijdt ons van de macht van de zonde. Pa motivo que Jesus a ressuscitar, doordat Jezus is opgestaan, nos saco eta el lamchi de Dios. Weten wij dat hij het lam van God is. Uta quita tur picar de mundo. Die alle zonde van de wereld weghaalt. Juan 1:29. Johannes 1:29. Ata el lamchi de Dios, uta quita tur picar de mundo. Ese Johannes 1:29 te bisa. Ata el lamchi de Dios, kuta kita turpica de mundo. Osi el lamchi e muri, anto e no alanta. Als die lam is doodgegaan en is die niet opgestaan, nos no quiere. Zullen we niet geloven. Si Jesús no a resucitar, hendelo no a quiere ku eta el lamchi de Dios. Als Jezus niet was opgestaan, zouden de mensen niet geloven dat hij het lam is van God. Gloria a Dios. Gloria aan de Heer.